Als de twee Stafford Terriers, Soso en Jacko van Marinus de Boer uit Appelskeer zouden het bootje binnen, dan sjoch je geen enkele agressie. Maar doet een politievrouw haar hoen onder Drentseweg uitliert, stormen de beide terriers op de agent en haar hoen aan en bieten haar vast in de hals van het beest. Doet ook de man van deze twee reunen, Kitty, van het hiem op de vjochtpartij aankwam, skeert de agenten deze oudere hoen deer. Hoewel de eigenaar van de hoen Jeroen een klacht in chinnen, wordt de politievrouw net vervolgen. In alle aspecten is er na het shitincident jongen, ik tot officier van justitie en er is uit vers komen te staan dat het noodweer was. Ze had haar goederen verdedigen, omdat ze net op een andere manier dit koer had ze het dienstwapen gebruikt. Is het dan net gebruikelijk dat deze hoen in beslag genomen worden? Ja, dan zei ze van, is er opzet in het spel? Is er strafrechtelijk opzet? En dat is in dit geval is het net ontoonbaar. Hoene-eigenaar Marinus de Boer kan vanwege gebrek aan bewijs net strafrechtelijk vervolgen worden. En daarom worden zijn hoen net aanmaken. Maar de gemeente Eerstellingwerf vindt strafmaatregels wel op zijn plak. De eigenaar had vorige week een aantekende brief gekregen en hij zal die beesten onderlijn en een muilkorf opdwammeren. Dat beschut dat de gemeente deze beesten wel een gevaar voor de omjouwing vindt. Ja, nou ja, dat blijkt nou uit dit geval, maar ik uit meerdere gevallen. Dus wij vinden dat inderdaad een gevaar voor die omgeving, ja. Deze twee hoen mij je libiebeelden. En dat mat voor de eigenaar Marinus de Boer een grote opluchting wezen. Hij wil zelf net herkenbaar in beeld, want hij zei er binnen operaties genoeg. Maar dat je beide honden mogen blijven leven, is een opluchting. Jazeker. Het zijn knuffelterriers. Ze doen niks. U bent verdrietig omdat u de oudste hond Kitty, ja, die is niet meer. Die heeft u moeten begraven. Bent u ook boos? Een deel van mij is boos natuurlijk, omdat het was onnodig. Het was onnodig. Marinus de Boer had Kitty op zijn hiem haar laatste reisplakjoen. De politiehoen had na een operatie de onval van beide hoen oerlibben. Het is de hoen had wel een beste opdonder kregen. Wij mochten geen foto's van die hoen zien. We mochten net naar die hoen ta. Waarom net? Nou, we willen gewoon de foto's en het filmmateriaal wat van de hoen bekend is, willen we gewoon broeken in de schadeafwikkeling. En dat willen we even net publiceren. Want deze man is wel oorspraakelijk in jem eigen van de skeer die deze hoen tabracht is. Absoluut.